Een ster van Christophe, gekozen, zo moet ik het zeggen, door de helft van Blitz. Jens, Pieter-Jan had er zo'n beetje zijn bedenkingen bij. Zeg Pieter-Jan, jullie maken dus kindershows. Nu vraag ik mij af, zitten jullie vaak in de zetel samen of alleen te kijken naar de kinderprogramma's op de verschillende zenders? En zo ja, wat zijn volgens jou de goede kinderprogramma's op vandaag? Ja, we halen wel heel veel inspiratie uit kinderprogramma's. Zo zie je ook wat dat kinderen graag naar kijken en proberen dan een beetje in te leven in die wereld. Ik denk dat Studio 100 heel veel heel goede kwalitatieve kinderprogramma's heeft. Alles van K3, Samson en Gert zijn we ook mee opgegroeid. Ik denk die serie, de rolletjes en het rollenpatroon en hoe alles daar in elkaar zit, is gewoon prachtig. Maar op Ketnet zijn er ook heel veel interactieve programma's, vind ik. Mm-hmm. Waar de kinderen in meedoen en al. En dat vind ik wel ook heel interessant. Ja, shows. Die interactie is ook belangrijk in jullie shows. Ja. En daar doen jullie dus inspiratie op. Absoluut. Kijken jullie ook eens naar Nederland, de Noorderburen? Ik denk aan programma's als Zeppelin bijvoorbeeld. Ja, dat... Ik bekijk dat af en toe wel een keer. Dat vind ik ook heel goed qua programma's dan. Nu, de tekenfilmpjes zo echt, dat is een beetje... Ja, dat ligt niet echt in ons genre. Maar we kijken eigenlijk vooral op, zoals Pieter-Jan al zei, naar Studio 100. En Studio 100 is natuurlijk ook Nederland. Ik vind dat een prachtig bedrijf die uitgegroeid is tot iets fantastisch. Wat ik bijvoorbeeld nu als nieuw... heel mooi vind, is Dobus. Dat vind ik een fantastisch goed programma. De Clown. Ja, De Clown. Nog niet zo heel gekend misschien als Studio 100, maar ik vind dat een fantastisch mooie figuur. Prachtige liedjes ook die gebracht worden. Dan voor iets jongere kinderen misschien wel. Maar het zit allemaal zo goed in elkaar. Ja, het is fantastisch om dat te zien. Zeker als je zelf zo'n show eens brengt en je ziet dan... Zoiets, dat is natuurlijk fantastisch, ja. Ja, en Pieter-Jan, dat is dan echt lang uit in de zetel liggen kijken, ja. Op tijd naar die programma's. Maar stel nu dat je van Studio 100, want daar kijken jullie echt naar op, de vraag krijgen van, kom bij ons aan de slag eens een jaar proberen. Zeg je dan job als opvoeder op? Ja, ik denk dat ik dat direct zou opzeggen. Ja, ik ben zo impulsief en zo direct, hè. En ja, een programma, dat wij kunnen bieden van Blitz, denk ik dat we zo... een beetje onze show in het programma kunnen steken. Muziek, spel, interactie, alles in één, want zo'n programma is er niet. Ja, Jens, jij twijfelt. Ja, ik ben leerkracht. En dat is natuurlijk weer onze twee eigenschappen. Pieter-Jan is impulsief. Ik denk over alles 3-4 keer na. Ik zou daar toch moeten over nadenken. Ik heb een hele leuke job waar ik heel lang voor, ja, toch, waar ik voor gestudeerd heb en waar ik mijn best heb voor gedaan en wat ik echt wel mijn leven lang wil doen. Nu is het heel leuk als hobby dat erbij doen, maar moest ik dat fulltime doen? Ja, natuurlijk ook de zekerheid van werkzekerheid en zo. Dat zijn ook allemaal dingen, maar je ziet, ik ben veel berekender. Ja, en realist. Ik heb ook zoiets van, dit Blitz-verhaal is misschien ook wel tijdelijk in jouw ogen. Goh, het is ook zo, wij zijn nu nog jong. Tijdelijk, ja, maar ik zie me dat toch aan mijn 50 jaar niet meer doen. Dat weet ik eigenlijk niet. Ik weet nu wel dat ik het nu heel graag doe, dat ik er echt van geniet, samen met Pieter-Jan. Maar wat de toekomst brengt, ik denk dat we daar toch nog een beetje moeten voor afwachten. Dat kan ik eigenlijk moeilijk zeggen. Ja. Ja, zometeen praat ik heel graag met jullie beiden verder, met de mannen van Blitz. Maar eerst muziek, zomerse muziek, van Tony Servi en Corina en hun Mexicaanse nachten. Tot ziens. Mens. Tony Servi en Corina met hun Mexicaanse nachten. Mannen van Blitz, ik heb een heel speciale vraag voor jullie. Want ik vraag mij af, tussen dat optreden door, het is zomer, wat zijn jullie favoriete zomerbezigheden? Misschien eerst beginnen bij Pieter-Jan. Als het echt mooi weer is, dan hou ik er wel van om gewoon naar het strand te gaan met vrienden. Of gaan drinken of terrasjes doen. Zo van die dingen, ja, echt genieten en niet veel moeten doen. Mm-hmm. Jens? Ik geniet ook van een reisje, als dat enigszins mogelijk is. Ja, is naar een eiland waar het warm is. Ja, daar kan ik ook van genieten. Maar ook wat Pieter-Jan zegt, eigenlijk eens gewoon rustig op het terrasje iets drinken, sangria in de hand. Ik zie het eigenlijk al zo voor me. Ja. Nu stellen jullie mij een klein beetje teleur. Want ik dacht ze zullen zeggen van... Oh, een bezoek aan de Disney-studio's, de tekenstudio's, de figuren, zandsculptuur helemaal en Disney-figuren of zoiets. Echt dingen die bij jullie winkel passen, Pieter-Jan? Ja, dat zou misschien wel kunnen. Het is tof om inspiratie op te doen, zo'n dingen. Ik denk, we gaan soms wel eens samen kijken naar een show, van Studio 100 bijvoorbeeld. Mm-hmm.
Maar dat is dan niet zomers, maar we kunnen daarin wel inspiratie opdoen. Het is ook zo, u vraagt ons daar juist, wat doe je als je eens totaal niets moet doen? Wij zijn natuurlijk ook niet elke dag bezig met... Ik zit al elke dag tussen de kinderen. Op de duur wil je ook even gewoon rustig. Ja, en soms zal je het ook wel eens gehad hebben, hè? Ja, voilà. Voilà. Dat kan ook. Hoe zijn we zelf? Ja. De leukste plek in Vlaanderen voor jullie. En dat kan ook een plaats zijn waar jullie al opgetreden hebben, waarvan je zegt van ja, die anekdote, altijd als we daar terugkomen, denken we daaraan. Pieter-Jan heeft iets in zijn hoofd. Ik heb een leuke, omdat ik ging meteen het strand zijn, de Belgische kust. Omdat we ooit eens opgetreden hebben in Oostende, op de markt van Oostende. En toen stond daar heel veel volk. En ik vond het gewoon fantastisch. Ik zie het altijd voor mij dat iedereen meereed met ons dansje. We hebben zo'n balaboom, een heel leuk dansje daarop. En alle kinderen deden mee. En als je dat ziet, en dat het dan mooi weer is, de zon zit uit en het is vakantie... Ja, meer moet dat voor mij niet zijn eigenlijk. Ja, kan het ook al eens tegenvallen, Jens? Na een optreden van... wat is er niet mee? Ja, absoluut. Dat kan zeker. Ja. Wij hebben nooit eens een optreden gedaan. De omstandigheden zijn natuurlijk... Dat was een carnavalshow eigenlijk. En er waren heel veel... Dus de zaal zat vol, maar ook met de mama's en de papa's. En de kindjes zaten voor ons in het podium. Het podium stond in het midden van de zaal. En rond ons waren allemaal tafels met mama's en papa's. En er was ongelooflijk veel lawaai. Ja. Want ze waren voortdurend aan het babbelen. En de kinderen konden ons denk ik bijna niet begrijpen. En ze liepen ook voortdurend heen en terug over in de zaal, waardoor we veel kinderen hadden. Dan waren ze plots allemaal weg bij een clown. En opnieuw hooglaar werkt dat, maar bij onze shows moet je echt volgen. Ja. En dan heb je zo wel een slecht gevoel. Dan denk je even van, hebben zij daar nu eigenlijk van genoten? Want ze lopen voortdurend weg en door de zaal heen. Maar dat kan je soms wel hebben. Dat is even balen en dan... Ja, vallen en opstaan, ook absoluut. Met Blitz. Waar reikt jullie ambitie? Dat is mijn slotvraag, Pieter-Jan. Ik denk gewoon nog groeien in wat we doen, in wat we zijn. Onze kindershows over heel Vlaanderen kunnen brengen. Misschien zelfs ook Nederland. Mm-hmm. Want met onze single Later Word Ik hebben we die nu uitgebracht in Vlaanderen en ook in Nederland. Omdat er daar ook heel veel kinderen zijn. Dus allee, gij. Ja. Sorry. Ja. Dus is het misschien wel leuk om alle kinderen te kunnen bereiken en eigenlijk succes te hebben, hè? Ja, ik wens jullie heel veel succes. Ik wil jullie ook bedanken voor het bezoek hier aan Ment TV. Heel graag gedaan. En ik wil ook jou bedanken voor het kijken naar deze Ment Babbel. Heel graag tot een volgende. En de laatste tip eigenlijk, die komt van Mieke. Wals met mij door de nacht. Tot de volgende. Dit is Ment. Je kijkt naar Ment. Met heel veel Vlaamse muziek en entertainment. Info op zingmeemetjetv.be.